Aankomende weekend gaat goed mis in Steenwiekerwoud bij het Dickie Woodstock Festival. Een feesttente stort in na een volle valwien. 13 mensen rekken verwoenen. Nevens de Frieske feesttentenverhuurders wie dit incident net vatten komen. Als je ben 3 minuten in één keer een waasverhoring had, zeg maar, en dat zo extreem is, ja, dat kiest net voor. En ik bedoel, dan kiest alle bouwboeken en alle dingen wel doen, zeg maar dat is dan ik denk een samenloop van omstandigheden waar net niet meer doen kan. Wols is de Frieske tintenverhuurders dat het heeg tijd wordt dat er duidelijke regels komen dat tintenconstructies on voldwaan moeten. Want ook in het verliezen hier er wel ongelukken gebeuren kent. Vorige week die was aanstaan en dan kwam Halloween, dat wie dat zei zo. Ja, die tenten die gewoon Sarah die moest plat. Dus ik de instantie opbellen, de gemeente. Nou ja, ik zei eerst per antwoordapparaat en trofferboom. Toen stond er een bregenwachter in. Ja, die had geen verstand van tinten. Dus we hebben hem steen laten kennen, maar het wie niet er. Er hier nog ongelukken gebeuren kent? Dat hier ook kennen, ja. Het grootste probleem is dat gemeenten die de vergunning jouwen verschillende eerstkanonnen tinten stellen. De ene gemeente mag bijvoorbeeld 4 meter van een gebouw afbouwen. Moest net dichterbij komen. De andere gemeente mag een gebouw ombouwen. De ene gemeente vraagt het naar een bouwboek. De andere gemeente vraagt het nergens naar. Heel onduidelijk eigenlijk. Hier zit een anker in. Als ze die erin zetten, dan krijg je problemen. De bespit, die moet beslist. In de groen, een hele meter of een meter juist, dan gebeurt er weinig. Maar dat gebeurt net altijd? Dat gebeurt dus net altijd. Dat is makkelijk, jongens, het model. Nevens waarman Piet Paulusma wordt de kans op extreem waar, like als in Steenwiekerwoud, hield dit grutter. Ja, nou toch de opwarming van de aarde krijgen we steeds extremere buien, steeds zwierdere buien. En dus kiest ik meer van dit soort verschijnselen verwacht je als wetterhozen, als wienhozen, als valwien. De branchevereniging van Nederlandse tintenverhuurbedrijven, dat van Kammen in het bestuur zit, pleit het daarom voor duidelijke regels. Er moet gewoon duidelijkheid wijzen, er moet zoveel pennen in, dat moet gebouwd worden, er moet zoveel wien verbonden in, bij een bepaalde windkracht. Maar onderroemen, dat zijn belangrijke dingen, vind ik. En dan heb je duidelijkheid.